Mijn werk is dat ik nieuwe zeilen voor molens maak. Ook wel repareer. En wat ik nu doe is het touw aan een doek vastzetten. En dat noemen ze het lijken. En joh, heb je je eigen moeder? Ja, ik ben vrijwillig molenaar sinds 2006. Dus je bent een echte molengek? Ja, echt wel. Ja. Ik ging zelfs zo ver dat ik van de hobby mijn beroep maakte. En dat is waar ik nou mee bezig ben, dat is het worden. Ik heb een speciaal zeil in die zin van, normaal binnen zeilen bruin. Sommigen die hebben ze wit, maar ik denk ik wil wel een feestelijk zeil hebben. Dus ik heb voor mezelf een paar zeilen gemaakt waarvan ik dacht van nou, dit is een publiekstrekker. Dat is leuk. Ja. Nou, daar is hij dan. Oorza! Mooi hè? Ja. Mooi gezegd. Prachtig. Maar ja, zielmakers zie je altijd puntjes. Hè? Elke rimpeltje wat er niet in hoort. Dan is het spannen van een touwtje bovenin en onderin. Maar ik ben wel tevreden zo hoor. Echt wel. En, het is van ver af te zien, dat is ook de reden eigenlijk. Niet alleen bruine zeilen. Ik vind het prachtig. Normaal niet hoor. Een molen hoor ik gewoon bruine zeilen op. Maar voor speciale gelegenheden dan houden we dit erin. Maar die mogelijkheden zijn eindeloos natuurlijk. Ja. En wanneer je mooie eigen gezicht erop. Ja, nee, het moet wel in het originele blijven, dat vind ik wel. Geintje is leuk, maar het moet niet te. Het is geen kermisattractie, dat is het niet. Het is een monument. Kijk, alleen had je me even het loon halen. En ben ik even van de wereld af geweest. En ik heb er wel eens vaker over gedacht, oh, maar nu ben we tot besluit komen. Maar verkeerd. Alle radio's comfort? Ja, op steken we nu al zien. Ja. De mooiste en dat ik wat speciale ontdekkingen had, die had ik eerst. En eerst gebakken had ik verder eerst ik. Maar dan denk ik wel dat ik er alleen zit. Toen me die regen die heb dan zit mijn achter maar het hele spel opscheept. En dat wordt gevaarlijk naar de woon was. Nee, want je had een amper, hè? Ja, meer dan 400. Want u komt uit Rusland. Zou u dan niet liever Russische liedjes horen? Wat, Thomas? Zou u niet liever Russische liedjes horen? Ja. U luistert ook veel muziek. U komt uit Arnhem. Philips het nieuwtje 40, wat moet hij nog opbrengen? Gezellig hier in de woonkamer. Ja, dus ik heb beneden de trein heel onder voor. Ja, niet te lang. Dus dit is een kostbaar niet. Ja. Ja, er wordt hier veel muziek geluisterd. Wat is nou, wat vinden En we? het dorp nog? Ik ben nou volle die order weg. Ja. Maar zeker, ik schiet je net voor. Nee. Nee, dan blijf je maar staan. Nou? Normaal, het voorjaar ken je altijd wel. Kijk eens wat ik hier heb. Nou, en dan doe je dat we hier van mijn eerste, die ik zelf helemaal restaureerd. Doe je daar eens. Dus die ga ik. Ja, en misschien, nou ja, dat mijn krek wat hier voorbieden, maar dat vind ik nog wel wat een paar mooi in. Als je staat trok dan wordt je nooit leeg, hè? Maar net meer dat zingen, beslist niet. We zingen tralala en dansen hopsasa. We willen vrolijk zijn, het leven is zo fijn. We vieren feest zolang het gaat, zolang de wereld nog bestaat. Wat
Want zal het hier dadelijk leeg worden, Kupers? Ja. Ja, ja. Het zit overal vol. Wat zei je dan bij Dijn, had het al die fout is? Nou, even veel meer nooit. Nou, dat hadden we wel wat. Ja, dat valt wel wat aan. Je vallen net in die heb gehad dan? Nee. Ga ik naar de prijs hebben, dat valt wel wat aan. Want dan is jouw carrière als museumconservator voorbij. Ja, dat is over. Nou ja, dan eerst gebakken, nou, maar dan wordt het verder. Ja, nee. Of begin je dan met wat oosterverzameling? Nee. Doe het voordeel aan. Dan kunnen we even door een scheep diamond achter op. Nee, dat doen we niet. Nee. Die heeft me wel onthaald, maar ja. Nou, verzameling van 3 jaar. Ja. Ja, je mag daar in je keer een besluit nemen. Want anders